En hartelijk welkom terug bij deze optocht, de grote optocht van Heerlen. Het is 3 uur op de klok en we zijn over de helft heen. De grote optocht van Heerlen met het thema dit jaar, onze pungel vol spas. En uiteraard heeft dat alles te maken met het jaar van de mijnen. 50 jaar geleden gingen de minen dicht en dat werd natuurlijk op gepaste wijze herdacht. En ook een beetje gevierd. In elk geval werd er heel veel aandacht geschonken aan het mijnverleden van de Parkstad. En dat doen ze op allerlei manieren. Voor vooral ook de jongeren te laten weten wat er nu eigenlijk precies gebeurd is hier in de Parkstad. En dat mijnverleden dat zit heel diep, want ja, heel veel mensen pakken het thema inderdaad bij de kladden, zoals dat dan zo mooi heet. En die beelden het dan ook uit. We hebben net aan het begin van deze optocht iets prachtigs gezien. Het waren echte oude mijnwerkers die Luc aufzongen. Dat was echt zeer emotioneel, zoals we het hier wel eens zeggen. Wel mooi om te zien. En dat komt nog een aantal keren terug in deze grote optocht. Ja, hij ziet van nummer 104. De Jong Blutje. Een fantastische groep. Dat is het hele. Groot gebracht. Hey, optochtplay in het feestpaviljoen. En nu in de optocht brengen ze een fantastische mottogroep. Hey, ook ohne Geppetto. Wagen Virus in deze ghetto. Allemaal natuurlijk als Pinocchio's. Prachtige pakjes. En dat is wel aan hun besteed. En normaal lopen die ook altijd met alle pakjes zo terug te vastlopend. En ik ben benieuwd wie die dat dit jaar gaan doen. Als ze met deze bouwwerken de kroegen in moeten, dan wordt het natuurlijk wel erg lastig. Maar ik moet zeggen, Tim, gisteravond hebben we hier al natuurlijk vastlopend gevierd en vrijdagavond ook. En het was zo ontzettend vol, dames en heren. Alle wietschaften zitten vol. En de kamer en de wietschaften zijn allemaal vol. En het is, hij een hele richtig gaat los. Binnen stunsen, maar buiten stunsen, maar zeker hij op de play vanmiddag. Lieve dames en heren in Limburg, ik hoop dat je hier kunt genieten van deze optocht in ons leefstad Heerlen. We gaan snel weer kijken naar de groepen die Hingelrus voorbij trekken. Daar stond natuurlijk de Jong Blutje. We gaan kijken welke volgende groep eraan komt. Nummer 5, de Nette Kadetten. Sinds 1978 bezit deze groep. Komen de Kloonswijk, Bekkerveld, oftewel Heerlen Zuid. En dat is een groep van ongeveer 15 man. En dat is wel leuk, want deze groep heeft al meerdere Heerlense prinsen mogen leveren. Denk bijvoorbeeld aan Paul Frisse, tevens oud-prins, regelmatig in de prijzen gevallen. Die hebben dit jaar het motto gekozen voor Circus Netti Cadetti. En gisteravond hadden we zien, Nette Kadettenbal in Heerlen. Hoe het er weer stampen vol wordt en hartstikke gezellig. En Wat is het dan precies? Is dat een... Het is een feestavond in de Klingen. Ja. En daar hebben ze het artiesten uitgenodigd. Dat is eigenlijk gewoon stomme zeven en stomme kaal. Gewoon een reden om een feestje te vieren en om de lui uit te nodigen. Ze laten vanmiddag een aantal acts zien. Ze houden al over de vrouw met de baard. De vrouw met de veerrosten. En we gaan eens kijken wat die allemaal paraat hebben gemaakt. Aan artiesten, wat die hij laten zien. Het hoepelspringen van de leeuwen. Jo, waar zit de burgemeester? Je bent een klapper, Kom eens even door de hoepelen springen, dat was de burgemeester. Ja, de burgemeester werd nu even gevraagd om door een hoepel te springen. Ja, dat kan ook. Hè. Dat is de laatste keer dat Polderplan namelijk hier burgemeester is. Hij gaat op Breda hier. En daar zullen de Heerlense vastelopen toch een klein beetje moeten brengen. En kijk, die hebben daar een richtige circus aanhanger bij zich. Een echte Bassie en Adriaan aanhanger. Allemaal mag in Adriaantje! Ja, dan gaat de polderplaat door de, bijna brandende hoepel heen. Maar goed, de heeft ook echt voor hetere vuren gestaan.
Circus Netty Cadetti. Pas gedaan, ja. Van Heerlen. Ja, deze vanmorgen vanuit Nieuwegein is naar Heerlen gevaren. Speciaal voor de Heerlijkse Vastelovensoptocht. Ja, Circus Netty Cadetti. Ich stehe neben der Hans Rosenstraße. Hans, geht het best goed met het circus? Zijn er nog net uitverkocht? Het circus heeft hebben vanmiddag een extra matinee-voorstelling op het Bekkerveld. Het is gratis voor alle lui die uit Heerlen. Alle lui die in de optocht stond. Onder het motto Circus Netty Cadetti. Ja, de wilde dieren mogen nu niet meer in het circus. Hè. Dus het motto is de wilde dieren, de tiegerhand was afgepakt. Nu moet hij er zelf aan de bak. En zou er een beetje bij je komen van de Netty Cadettenbal? Nette kadettenbal, super nette kadettenbal. Wereldberoemde discjockey Stefan Hazen. Heel goed. Hartstikke bedankt Hans en een geweldige optocht nog. Dankjewel. Alla, Netty Cadetti. Veel plezier jongen. Dank je. En dan hebben we de volgende groep alweer. We gingen er net gedaan komen. Dit is een spasgroep van de hele baan. 4 komt naar de top toe. Ah, kijk eens aan. Die schön. Zie laten zien wat 4 atelier een jaar geleden in Heerlen gehouden. We worden top toe, Heerlen. Met wereldbefaamde korpsen die hij opgetreden hebben. We zijn weer terug met de top toe in Heerlen. De spasgroep van de hele baan. En die heeft een fantastische mooie show aan. Majorettes, trompetten en trommels. En ik zie ze hier ook met de deksels lopen. Prachtig schoenen performance. Oh kijk, daar stellen ze zich op. Dat is wel leuk, hè? Ja, absoluut, absoluut. Hey, wat is carnaval voor u? Samen met Terug op Stad, feest in Heerlen. Nou, dan veel plezier nog vandaag, hè? Gerard. Anne Feiten en Dennis Koppen, dat zijn de twee mensen die we de stroom op hebben gestuurd. En die dus alle deelnemers, of zoveel mogelijk deelnemers in elk geval, heel even spreken. Want de optocht moet natuurlijk wel gewoon doorlopen. Wie zit er met de gaten in Heerlen? Volgens mij ik wel met, hè Hans? Ja, ik denk dat het dit jaar wel midveld. We hebben niet zoveel gaten gezien. En ik denk dat de optochtcommissie daar een fantastische klus levert. Om dat allemaal in het geheel te houden. Te zorgen dat Gieken in de deurclub en dat er geen gaten ontstonden. Ik heb ze in ieder geval nog niet gezien. Ik heb je van de optocht van Roggel herinneren hoe ik dan vandaan kom. Hoe we morgen van L1 Radio naartoe gaan. Dat er altijd flink het gaten in. Dus ik ben al een klein beetje aan het oefenen om die gaten een beetje vol te protten. Morgen op L1 Radio, vanavond een uur of 2 tot 4. De optocht van de chansenmakers in Roggel. Ook mooi. Ja, en hier met nummer 108. Suus de Nouwaal. 6 enthousiaste jonge dames uit Bekkerveld en Belten. Die dit jaar Suus de Nouwaal in is aan winnen toe. Dan moet ik even gewoon lezen wat er nu staat. Suus de Nouwaal is aan winnen toe. Ja, nu snap ik het. Dan moeten we even doorlezen. Die hebben de Indianen naar Heerlen gehaald. Op de carnavalsmondig hebben die fest in Café Brakke. Super sweet mondig. Altijd een goed fest. Wat zie hij organiseren? Met tolle stimmung. Hij in Café Brakke, neven ons.
Dortmund is sowieso dit jaar een avond met super bommenstimmung dit jaar. Met die feestpaviljoen hebben ze zich bedacht dit jaar om nooit stundje kniepen en een super bommenstimmung party te organiseren. Een goed feest met Duitse muziek. Natuurlijk met Otto en zijn Mädels. En die gaat hij de tent denk ik wel op zijn kop zetten. Paviljoen, ongeveer 2000 mannen kennen. Dus je kunt zich voorstellen wie dat uitziet. Met die allemaal gaan springen op die schöne Duitse Tiroler muziek. En kijk daar komen ze aan. Op een nieuwe wagen die dit jaar gebouwd is als onze wagenbouwers. Is natuurlijk de Rood van 11 van onze Jonkinsprins door Bjorn de Ieste. Die kunt er aan op zijn wagen. En Prins, zeg het eens, wie belastigt de carnaval? Geweldig. Ja. Geweldig? Vind ik ze zo leuk hier aan Heerlen? De optocht, het grote feest. Is het mooi feest, hè? Ja. Hey, veel plezier, Prins. Ken het. Hallo! Ik zie net binnen dat er zelfs televisie wordt gekeken vanuit Estonia op dit moment. Dat is knap. Dan kijken ze zelfs naar de optocht van Heerlen. Dus thank you very much for watching everybody there in Estonia. Ja, kijk daar zit er. Onze stoltste Jonkinsprins door Bjorn de Ieste. Met zijn adjudant Ryan. Die twee hebben het fantastisch gedaan dit jaar. De Bjorn kan echt stralen. Een glimlach van oor tot oor. Want hij op de bühne staat. En nooit op het mondje gevallen. Het had altijd wel een woordje truc. En hier staan ze. De jongens van de Rood van 11. En de meisjes van het Winkbelenbed. En die hebben weer op de wagen. Natuurlijk. De zangeres daar. Want dat gaat altijd met het Fiorenza. Had geschitterd in de Winkbelen. Spasmusical. En daar komen de confetti. Dat is een prachtig beeld altijd. Hier was de Jonkinsprins, door Bjorn de Ieste. Gisteren houden de Jonkinsprins natuurlijk zijn eigen optocht Engels Liefstad Heerlen. Voor een groot aantal groepen, muziekkorpsen aan de scholen aan metgedaan hebben. Een prachtig schouwspel, hij door de straten van het Liefstad Heerlen. Wie werd de jeugdprins eigenlijk goed gekozen, Hans? Is dat keurig heel vrijwillig? Of, Nou, de jeugdprinsen bij ons die mogen solliciteren. Ze mogen een brief sturen aan de jeugdcommissie. En de jeugdcommissie die kijken dan of er geschikte kandidaten bij zijn. Natuurlijk op basis van de brief. En dus dat ze de kinderen toch wel een beetje kennen ergens van het een of het ander. En dan kijken ze waar de beste keuze is. En dan gaan ze de ouders vragen of ze dat ook aan met willen werken. Ja, meestal als ze een jong een brief gestuurd had, dan weten de ouders er meestal ook wel vanaf dat de jong dat zo graag wil. En dit jaar wordt de keuze gevallen door Bjorn. En ik denk dat ze daarmee een fantastische keuze gemaakt hebben. En wie kent bij de prins dan, de stadsprins? Mark de Eerste. Gaat dat ook met een sollicitatie of wie werkt dat, Björk? Nee, als stadsprins van Heerlen kan ze zich niet voor inschrijven, daar kan ze niet voor opschrijven. Maar als stadsprins werd ze gevraagd door de prinsencommissie. En dat doet voor altijd in april al dat we bij gaan zitten en gaan kijken wat is nu de beste kandidaat. Ja, en verschillend bij de dames van de jeugdcommissie. Wie is het persoon overlopen bij de jeugd? Geweldig, geweldig seizoen. Prachtig met de kinderen, we hebben allemaal plezier. Super mooi weer, geweldig. En de Jonkinsprins, wie deed dit persoon toch? Ze deden ook geweldig. Gaan we gewoon niet anders verwachten. Hartstikke bedankt en een geweldige optocht. Hallo! We genieten nog even van de jonkheid die hij langs kunt. We hebben een prachtige nieuwe wagen gebouwd door de wagenbouwers van de Winkbelen. Even terugkomend nog, Hans, op de stadsprins Mark dan. In april kon je dus bekijken van oké, wem is wat mij geschikt voor? Kon je dan op bezoek bij de toekomstige prins? Ja, dan krijgt normaal altijd een telefoontje van onze vuurzitter. En die vraagt dan altijd of hij eens wil nadenken over onze vraag of hij stadsprins zou willen worden. Dan krijgt een paar dagen tijd. En dan kunt je dat laten weten. En meestal dat we dan 2 of 3 weken later elkaar treffen ergens op een terrasje. Geheim natuurlijk, hè? Op een terrasje ergens in Limburg. Moeten jullie niet weten dat we er zitten.
En dan werd er dingen besproken en dan zeggen we van ja, dit is het of dit is het niet. Ja. En eigenlijk is het dat altijd wel. Het wordt even ook een keer geweigerd, zo van dat kon ik niet redden dat zo'n namen te nemen. Maar heb je wel eens een keer gehoord van, ik kon het niet doen? Nou, het komt niet zo duksvuur. Maar er zijn natuurlijk van die gevallen dat nu in de omstandigheden zijn dat het niet gaat lukken vanwege familieomstandigheden of wat dan ook. Ja. En je moet zeggen, we maken altijd een top 3. En als nummer 1 niet in de gelegenheid is, dan kunnen we altijd nummer 2 vragen. En weet nummer 2 dat er dan eigenlijk nummer 2 is of niet? Nee, dat werd nooit gezegd. Dat is ook absoluut niet de bedoeling. Nee. En verzekerd altijd, elk jaar hetzelfde. Prinsen, we hebben altijd een topprins. Een betere kinderen voor ons nooit wünschen. Want de prins, we hebben maar 1 prins, het is altijd de beste. Vivi immer de laatste, hij in de optocht. Dat is wel chic. Dat is de groep al een aantal jaren meetruk in de optocht. En die bouwen de wagen in de grote loods in Gebroek. En sinds de afgelopen jaar is een van die mannen ook toegetreden tot de Wingbulen. Toegetreden tot het dagelijks bestuur. We hebben een van de jongens bereid gevonden om het penningmeesterschap van de Wingbulen over te nemen door Maurice Forage. En ik denk dat we daar met een goede keus gemaakt hebben. Dat hij alles goed op orde had. Zodat we de vastelovende hele zo kunnen vieren zoals we het voor dat scheer zouden willen. Met voldoende budgetten en genoeg verantwoording. Om het achteraf ook te kunnen verantwoorden aan de sponsoren. Twee vingeren zoom zien we op dit moment met het motto van Spassemich tot Kielegat. Onze pungel leggen via Jekerstad en Jansplat. Heren zijn dit met een dubbele kiek op het leven. Echte Wingbulen die al sinds kind de vastelovend veren. Tegenwoordig wonen ze, en dat is een vorige groep, op allerlei plekken in Europa. Eindhoven, Amsterdam, Utrecht, Parijs en Hamburg zelfs. En ze komen terug hoe de roots liggen. Hun roots in Heerlen. Dan zijn we weer alleen. En wat er gebeurt, dit is iets momentjes. Dames en heren, dit is CV2 Federation. We komen ons Heerlen. We schone Heerlen. Je zit gewoon verzet. Als wat zit je vandaag? Er zijn de bloempjes van Heerlen, want we staan dit jaar in de blauw van ons leven. En dat betekent, we zijn normaal met z'n zevenen en we hebben twee vriendinnen die zwanger zijn, die hebben Inge is op komst en Inge had een nieuwkind. En daarom hebben we voor het thema, we staan in de blauw van ons leven. Vind ik wel een mooi thema, het past wel goed. Ja, dat vind ik hier ook. Wat gaat je dadelijk nog doen? Oh ja, we gaan dadelijk de stad in, we drinken ons een paar en dan zien we het wel. Nou, veel plezier nog vandaag, hè. Dankjewel. Hallo! Spaskapel, Spasbegos. Bestond dit jaar 3x11 jaar. En brengen de richtige ouderwetse vasteloversmuziek heen in de optocht.
liedje hele. Hij gespeeld door Spaß per Kapel. Spaßbegos, 3x11 jaar bestond ze. En ze houden altijd, stonden ze altijd op het muurtje tegenover Bijsmans. Daar waar nu Harmonie miserabel staat. En gisteren had ze de burgemeester ook nog gedecoreerd tijdens de sleuteloverdracht in het kader van hun jubileum. Een goddelijke groep zien, dat is ook weer van de vraag aan Dick Hans. Die stond op een wachtlijst om in een carnavalsloods te gaan bouwen. Is dat zoals in een wachtlijst te ver? Ja, de meeste loodsen die zijn langzamerhand vol. Zeker de loodsen van 4 want dat is natuurlijk de vereniging van het Heerle Gebroek en de hele hei. Die zijn redelijk vol. Ook de Muhlenberg is volgens mij ook vol. Dus er zijn echt wachtlijsten om ergens in de loodsengebied te kunnen. Jammer. Maar ja, voor zijn een lang blij dat van die loodsen. Ja, precies. Want deze mensen die dit hebben gebouwd, die hebben dus eerst een steiger gemaakt. Dan hebben ze wat zeilen ingehangen. En doorheen hebben ze dus deze prachtige wagen gebouwd. 117 inmiddels in de optocht. Ja, ik was er lopen schoon. Wij zijn ze dan, de Bunderbergjes. En hier mij zit er Marcel. Dat is cool Pieten. Maar hoe is er Piet? De richtige Piet zijn voor eigenlijk alle nieuwe. Dat is zo geweldig hoor. Om dit mee te maken met de lijnen. En dat is ook een geweldige groep als je dat ziet toch hoor. Maar dan wordt er Piet kwijt, had hem al gevangen. We hadden hem gevangen joh, de loopt achteraan. Is maar geen groter, maar is egal, de loopt achteraan. Hey, heel veel plezier nog en een schöne vastelovend. Hallo, de Bunderbergjes. Ze vangen inderdaad de Cool Piet, de Kiekerstal. Ja, deze wagen is dus gemaakt. Dus er gaat zeilen in. En dat kan natuurlijk ook goed bieden de steiger. Ach, Kito. Oh. Dit is alleen met de grote optocht van Heerlen. Met zo'n 211 nummers. 2.500 mensen lopen deze optocht. Het is dan met gezag de grootste en nog misschien wel de meest kleurrijke optocht van gans Limburg. Morgen trouwens, de optocht van Keergro. Ik zeg het er toch nog maar voorbij. Het is misschien tegen het serenbeen van de Winkbulen. Sterker nog, ik wil nu dat ik getrapt werd in mijn scène. Dankjewel Hans. Maar ja, ik moet het toch even zeggen hier. En morgen dus de optocht. Door mijn vriend Ruud Kleine gepresenteerd dus door in Keergro. Maar nu dus de grote optocht van Heerlen met als thema onze pungel vol spas. Alles te maken natuurlijk met het jaar van de mijnen. Waarin we terug kijken op het mijnverleden. Omdat 50 jaar geleden de mijnen worden gesloten hier in Limburg. Ja, dit is Immerfest nummer 118. En de groep die opgericht is in 2003. Die komen uit Bekkerveld, wel de Ubergsberg. En Immerfest had dit jaar het motto Neppetunis, Zweter Pungel, die er zie je. Prachtige pakjes die ze gemaakt hebben. De moderne variant van de God van de Zee, wie ze het zelf nemen. Ja, nummer 120, dat is CV Loka. Dat zijn een aantal 7 meisjes die metlopen in de optocht met het motto onze pungel vol zoete spas. En de pakjes had ze zich laten inspireren door de rood-witte lollies. Kijk eens, wie schoen dat die erbij lopen. Hij is voor bij CV Loka. En wat is uw motto voor dit jaar? Ja, immer zoete spas, immer. Zoete spas? Ja. Nou, ik denk dat dat wel aan de kleuren goed te herkennen is. Ja. Maar wie is het verlopen in de optocht bis nog toe? Ja, supergoed. Goeie optocht. We hebben super veel plezier met z'n allen. En we zijn echt supergoed. Het zijn allemaal super meisjes. En jullie kunnen er nog een stuntje feest maken? Ja, zeker. Hier, Anne. Veel plezier. Hallo.
En het begint langzamerhand ook drukker te worden op het Pagratiusplein, dames en heren. Want dan merk je ook dat SLU aan het einde van de optocht zijn gekomen. Dat ze dan toch langzamerhand weer terug naar het centrum komen. Het Spaskapel pas begon hij hingen te spelen. En de tent begint langzamerhand vol te raken. Nu komen hij naartoe. En straks met 4 de stadsprins langs de muziek komen. Dan zien ze dat veel groepen ook hier waar komen om hij vastelovend te vieren. En dan komt nummer 122, de baan Ule. Opgericht in 2004. En hand van de Iskier, opgelopen in 2005. Ganz spassig mocht weten dat 4 baanulen voor de 11e keer aan deze optocht aansluiten. Dit jaar de 11e vastelovensoptocht voor de baanulen. Proficiat! Een prachtig bonte groep, de baanulen, eenmaal 11 jaar in de vastelovensoptocht. Kijk eens, wie schön. Allemaal met een schelleboom erbij. En de ul bovenop de schelleboom. De baanulen, terug, hey, van de hele baan. Oh, kijk eens aan. Zo moesten we maar op te lopen. Op de knieën. Prachtig. Dat zijn de jongens en de meisjes van de Winkmulkes. 2 vastelovens gek afkomstig uit het Bekkerveld weer. En ze maken zelf hun persjes. En dat vindt vooral toesplaats op de zondagen van begin december. Vorig seizoen hebben ze een klein wagentje voor in de optocht gemaakt. Hoe ze iets leuks proberen te maken. En dit is de laatste week voor de vastelovend al in de woonkamer bij deze mensen. En ze hebben als motto 4 kinderen de waffel niet houden. Familie van Dick trouwens, Hans? Nee. Ik heb me best rustig zien. Is het zo? Jawel. Remco, vertel eens gaat over uw thema. Ja, Series Request 2015 hier. Echt een Heerlen, eindelijk een Heerlen, eindelijk in Limburg. Ja, want ik heb gehoord dat ze er wel een beetje mee te maken zou hebben. Een klein beetje joh, klein beetje. Wat is ze? Voor de organisatie zeg maar voor Heerlen, om Heerlen zeg maar op de kaart te zetten. Wij willen gewoon laten zien wat Heerlen te bieden heeft in die week. En dus wij gaan Heerlen op de kaart zetten. Wat heeft Heerlen dan te bieden? Alles. Heerlen heeft zoveel mooie evenementen. En Heerlen kan gewoon laten zien dat ze de stad zijn van Limburg. Iedereen zegt altijd Maastricht, maar Heerlen is eigenlijk de stad. Kijk naar die optocht, kijk naar die mensen. Ja. Daar gaat het op. Ik heb ook al een hele mooie pen gekregen en ik wens je heel veel succes. Ik zal het zelf ook dankjewel. En tot in december. Tot in december. Hallo. Ja, Anna, hier is het interview met de Remco Mataar. En Remco is een van die 2 mannen die eigenlijk het initiatief genomen hebben om de Series Request in Heerlen te halen. Remco en de Bart Kuipers. Samen hebben die zich voor ingezet. En jongen, wat is dat chic dat het zo een geluk is dat we dit jaar in december het Glazen Hoes in Heerlen hebben. En de Remco is natuurlijk de DJ die ook gisteravond het Vastelovenspaviljoen in Heerlen helemaal op zijn kop gezet had.
En ik zeg het Tim, dat is zo machtig gezicht. Als ze bij de dishockey staat en dan 2000 jongeren zo op en neer zien scoren. Fantastisch. En dat deed de Remco met veel spaas ook hij in de optocht van het Vleestad Heerlen met de Lapschwanzen. De groep waar hij al jarenlang lid voor is. 11 jaar kunt hij met in de optocht in Heerlen. Vrijdagavond houden ze een eigen bal, hij en Heerlen. En nu hebben ze vies 11 jaar Lapschwanzen in de optocht van Heerlen. Nummer 125 komt achter de Lapschwanzen aan. Er zo alle beelden van aankomen. De carnavalsgroep CV Schubgek. En dit jaar met onze Pungelvolkspas, dit Schubgek. Dit jaar als een steken in de Pinguïnpas. Nou, dan gaan we eens kijken wie dat ze dat kunnen doen. De volgende groep al eraan. Volgens mij had ik ze al herkend. En Dennis gaat ze volgens mij interviewen. Zwaar programma. Ja Rob, hij stond van een zwaar programma. Wat is het motto voor dit jaar? Ja, we zijn dit jaar met kostschool. We zitten op de kostschool, zitten van de kermis. En we hebben veel spaß in de achtbaan nu. Dus dat is gewoon heen en weer bewegen, maar heel zit daarvoor op de maag nog. Ja, ik ben nuchter, hè. Dat is wel belangrijk. Dat ze niks te veel in de maag hebben. Dus en een goed ontbijt gaan? Ja, dat had de vrouw van mij goed gemaakt. Hartstikke goed, en een schöne optocht nog. Alaf, zwaar programma. We gaan eens kijken naar de show die die jongens maken. Prachtig wie ze dat bedacht hebben. Ze hebben de burgemeester metgenomen in de achtbaan. In de achtbaan durft de optocht. Fantastisch, heren van het programma. En daar hebben we de twee die altijd zonder nummer metlopen. En dat zijn er Lei Keulers en chef Reinders. Ja, Lei van Paul en Lei. Altijd met in de optocht, zonder Paul. Maar met zijn koepel, de chef. Vorige week hadden ze zich nog niks bedacht. Maar daar stond ze weer. De twee mannen die volgens mij water aan het geven zijn. De bloemen dus water geven in de optocht van Heerlen. En Paul de Pla werd natuurlijk extra in het zonnetje gezet. Het heeft alles ermee te maken dat er nou deze vastelovend naar Breda gaat. 127, nu komt even een les Heerlen van echt de gonger, hè. 1, 2, 3. Voor ons geen het zwarte kroon uit de boom, maar alleen goud aan de schroom. Heb je goed gezegd zo? Nee, dat weet zo niet. Nou goed, na het sluiten van de mine zijn ze op zoek naar goud in de Limburgse grond. De mannen zijn golddikkers in de letterlijke zin van het woord, met veel geweld. Knallen zitten goud uit de grond. En de vrouwen die vertegenwoordigen de figuurlijke golddiggers. Ze geven het geld al uit voordat het überhaupt binnen is. Misschien herkenbaar voor sommigen nu. Ja, is genoeg. Nee. Hier, hè. Hier, blijf hier. Ja. Oké. Goed, en de pomp met de volgende keer.
En uiteraard heeft dit ook alles te maken met onze pungelvolspas, oftewel het mijnverleden van deze regio. Heren, ik ben een beetje bang voor euch, wat stelt gevaar? Nou, wir sind Samurai aus Japan. En wir sind wirklich hier mit Trainers uit Heerlen mitgekommen, terug naar Sleestad om de stad te beschermen, dus ben niet bang. Oké, dus ik ben veilig bij u. Oh ja, wir beschermen dich wel. Dat doen we al jaren hier in Heerlen. Wie lang loopt er dan al met? Wir sind opgericht in 1669. Haben vorig jaar het jubileum gehad. 4 keer 111 jaar. En dit jaar doen we voor het 112e jaar weer erbij. Is geen probleem. We maken spaß en plezier. En dat doen we geen rijden in ons Heerlen. Zo huurt dat, hè? Zo huurt dat. Dat was nummer 28, Ivanhoe. Dit jaar als Samurais in de Heerlijkse Vastelavondsoptocht. En hij komen de meisjes van Grootgenij, CV, de rebellen, opgericht in 2007. En zie, had dit jaar het circus metgenomen. 4 trekken als het circus door de stad. We hebben toch ook nog een paar dieren metgenomen. Wereldgedachten, gedanst en gesprongen. Hij in de Vastelavondsoptocht van de Sleestad Heerlen. En zie, we hebben dit jaar ook het Martinehazen bij zich. De zus van de prins van de Bokkerieën. En dat is de Danja, wat ook al een paar jaar metgeet met de rebellen. Hij in de optocht van de Sleestad Heerlen. Ja, inderdaad, dit is de leier die we op dit moment zien met de op Nijmegen onderaan, gans onderaan, dan midden Heerlen en boven Breda. De carrière-leier in principe van Paul de Plaat, de laatste keer de Vastelavond zal metmaken hier in Heerlen, tenminste als burgemeester. En er werd nu gevraagd om ook plaats te nemen op de leier. En misschien dat we dat zo meteen nog in beeld kunnen zien. Ik denk dat we moet klimmen. Ja. Ja, nog een lucifer doosje natuurlijk, en dat heb je erbij. Het is wel fijn dat je een burgemeester wat al heel veel met uit wat dat betreft, hè, met de optocht. Ik kan dat zelf wel aantrekken. Beetje flauw, we liever niet schoon en dat je moet van alles op met. Ik vind het niet erg om dat een beetje los te gaan wat dat betreft. In het begin worden er een beetje wennen vuren. Er was er nog niet zo goed wat er met mos. Ja. Maar ik denk dat er ontzettend goed geleerd had. En dat we als Wingbulen samen met het CCH natuurlijk voor de boek, waar hij ook burgemeester van is, dat we daar ook richtig van sloot leren vieren. Een paar jaar had de kinderen van hem jeugdmis. En natuurlijk is die vrouw is de chef van de jongereed van Heerlen, van de Nieuw Carnaval. Dus ik denk dat die twee het wel geleerd hebben. En die jongens in het vierde gat kunnen laten zien wie dat de Vastelavond gevierd moet worden. Ja, Vastelavond, daar hebben ze carnaval. Liesbeth, kom dan bij, voor de voeten mogen naar Joep. Joep kan hem je moet een foto maken. Nummer 130 zien we hier voorbij trekken. De Spasvring uit Welten en Voerendaal. Holle 4 is Vrung de Pungel uit de kas. Maken 4 is Spasvring. Juist richtig spas. Ook zien we dus gehooien aan het motto van deze optocht. Onze pungel vol spas. Stond ik level 131, Henk van Kerkhoff. Wie is het op de brommer? Ja jongen, dat is geweldig. Had ik zo'n beetje achterop zitten wat ik had. En zo ja verliefd, ja. 7 wagens achter elkaar uit de wijk Schaatsbergenveld. Hoe willen ze nog meer? Heerlen is geweldig. Ja zeker, en de ganse aparte belevenis op de brommer hoor. Dat maar best. En het moet de veulen wie trilt, moest het veulen wie trilt. Maar hij is er nog terug. Ja zeker. Kom, we varen een stukje. Hallo.
Veel confetti werd er ook weer trouwens gestrooid hier in het Winkbuleriek. Dat kostte me natuurlijk al een beetje aanzien komen. Ik weet niet of je toevallig de optredens hebt gezien van Hermanie Miserabel, Bart Storken en Emiel. Die elkaar echt begaaien met de confetti. Maar dat vindt Bartje leuk om te doen, hè? Dat vindt Bartje leuk. Je kunt de groeten wagen met nummer 132. We gaan eens even kijken wie dat is. Dat zit CV, de Plintenputschos. En die komen uit de wijk MSP. Die bouwen ook in de Karelsloos in Gebroek. Vol gas de berg af. Die hebben een gezellige après-ski-hut gemaakt op zijn Nederlands. Am Samstag in der Nacht da tanzen gehen. Rusch auf den Wangen, ein Spanier im Hoch, die Locken zu. We hebben een ski-hut gebouwd. Dit is bij onze moderne tijd. Ja. En met hoeveel man zit je vandaag? We zijn met ongeveer 26 man. Het is wel heel erg leuk, hè? Superleuk. Wat gaat Grina nog doen? Wat gaat Chris Makkers nog doen? Stappen aan onze stamgroep. Ja, goed plan. Alarm! En de prins met het trappelke, die anders zijn gevoren. Prinses van Latassa! Ja, dat zijn de shots die de mensen willen zien op zo'n vastelovenszonnig. In het prachtige weer. Strak blauwe hemel. Dit is de grote optocht van Heerlen hier bij L1. Vriendengroep de Boerenslotjes hebben als thema de Flower Power route gekozen. Wel grappig, het zijn allemaal mensen die de Flower Power team nog goed hebben metgemaakt. Power truc in de optocht van Heerlen. Nou, dat is toch geen Flower Power muziek, maar dat is stimmungsmuziek die ze dat tegenwoordig tegen huren brengen. De Vriendengroep, de Boerenslotjes, met een prachtige grote oude vrachtwagen. Als ze zich hebben uitgekozen, want achter de Boerenslot komt Toepman Shows en die hebben ook de Flower Power kansen in zich. Dus ik denk dat dit de Flower pauze van de optocht is.
Dat is nummer 134, nog immer geen norm. En het leuke is, ze werden van tevoren allemaal gevraagd om het op te schrijven. Informatie over de groepen, dat wij weten hoe het precies even gaat. En ja, ze hebben nog geen naam en ze hebben geen enkele informatie. Maar dat maakt er niks uit, want was ze zus, is wat ze kiest. En een prachtige heks die op toeters blust en dat ziet er heel indrukwekkend uit. Geen naam, dat is een gerenommeerde wagenbouwersgroep van Vreugde. Waar ook onze wagenbouwer Tony Bakker vandaan kunt. Die houden altijd prachtige wagens en ook dit is weer een prachtige wagen. Van nog immer geen naam. De omgebouwde SRV-wagens zo te zien. Oh ja, inderdaad, doe succes. Ja. Dat is lang geleden dat ik een SRV-wagen heb gezien, maar doe succes, deze is hem omgebouwd. Hollandse vastelavondsmuziek, dat zou eigenlijk voor mooi moeten zijn. Dat zou de Dingbuurger dan moeten doen, Hans. En de Hollandse carnavalsmuziek. Dat kan ze toch niet maken. Ja, dat zou ze eigenlijk moeten verbieden. Ja. Want toch is toch eigenlijk ook destijds het LVK in Begos. Ja, om dat goed te bannen. Kijk eens, er wordt gezweid naar de Lu. Vanuit de optocht naar het publiek toe, maar ook terug gezweid vanuit het publiek naar de deelnemers in de optocht. En ik moet zeggen, Tim, dat voel me gisteren tijdens de Kingeroptocht wel op. Ik heb zelf ook metgelopen met de school, met mijn eigen kinger. Dat er ontzettend veel Lu langs te zien worden, die toch positief reageerden. Hupsels van die plekken, waar de Lu zich alleen maar een beetje zit aan te kijken. Maar gisteren doen de Lu echt fantastisch met, hebben metgezongen, metgejuicht. Ja, dat is inderdaad heel erg belangrijk wat ze zeggen. Het publiek, en dat moet het zich ook wel eens realiseren. Dat het is niks vervelend voor een groep als ze inderdaad bij zich soms zo te kijken of niet meedoen. Het is heel belangrijk dat het publiek ook inderdaad metduidt met zo'n groep wat gewoon maandenlang, dat hebben we wel kunnen lezen vandaag, kunnen merken. Maandenlang hebben gewerkt aan pakjes en aan ideeën, aan wagens. Maar laten we eerlijk zijn, sommige deelnemers is er gewoon simpelweg geen optocht. En daar moet echt wel voor geapplaudisseerd worden. Maar dat doen ze hier trouwens ook een hele. De rie stond dik, zelfs nu het sunken een beetje weg is. Dat het kooier is geworden. Zit iedereen op die in de optocht te kijken. Ja, dit is een prachtige groep. CV Olsson. Wauw, wat een olifant. Yo. Met een Prins Nico de Eerste. Ze hebben de jungle gekozen als motto voor dit jaar. En een prachtige huid hebben die gemaakt. En een prachtige wagen. Lieve dames en heren in Limburg, geniet ervan. Maar dit is een prachtige wagen. En kijk eens, met de in de bocht komt, de prachtige olifant met de krokodil. Het ziet prachtig uit met de prins er bovenop, de Prins Nico van CV Olsson. We horen op de proclamatie in het Boegelslot hoe die goed verkozen is. Een gezellige avond met het vuurprogramma. Hou via toen ook nog de jongens van het Getske. Prachtig. Met CV en JCV Molenberg. Dat is chic. Hoeveel man verschaat je? Rond de circa 30 mensen. En wat is het motto van dit jaar? Spaß en plezier. Vind je een goed motto? Ik zou zeggen nog heel veel plezier vandaag, oké? Dankjewel. Carnavalsvereniging Muhlenberg
Die hebben dit jaar geen prins, maar prinses. Prinses 4, de eerste. En ze hebben een jonkidsprins van de jeugdcarnavalsvereniging. En dat is de jeugdprins Colin, de eerste. De Mühleberg, de carnavalsvereniging is nog niet zo oud. Vroeger houdt ze een aantal andere carnavalsverenigingen in de Mühleberg, maar die zijn allemaal ten onder gegaan. En tegenwoordig zijn ze weer terug met hun eigen vereniging in de Mühleberg. En vorig jaar bestaat de vereniging 11 jaar. Die trekken er richtig aan de kar op de Mühleberg. En dan daar fantastische vastelavond. Ja, ik zie al, hangen komen ze aan, dan komt er Dennis in beeld samen met de Drufkes. Het woord is aan Dennis. Ja, we zijn daar bij de Drufkes. Die vinger best runter in de optocht. Geweldig. Het gaat een beetje langzaam, maar dat is zo groot. We zijn optimaal aan het genieten. De zon en alles. En er had echt gespeeld dat het vol kouder wordt. Zie ik wat daar zijn de ganze bond krijgen, maar dat is niet nodig gaat, denk ik. Nee, we zijn gans in het wit. We zijn Rette Kadet, Marie Antoinette. Ik sta aan de Drufkes. Veel plezier. Ja, ziet dat er Dennis daar zit ik al met de Drufkes. En dat was natuurlijk een fantastisch Drufke hoor met de John te kallen. Want dit is de schoondochter van de Rob Dijks. De Rob Dijks heeft normaal het commentaar in de optocht gegeven. Maar helaas dit jaar Toes op de bank moet blijven liggen. En de Dennis had dat dit jaar overgenomen. En hij had natuurlijk Maxime hier even geïnterviewd, hij in de optocht. 7 de Drufkes. Retteketet. 4 zijn Marie Antoinette. We gaan zo meteen de groep zien. De Partyslammers hebben vorig jaar metgedaan aan de lichtstoet van Bree in België. Dan breng ik ook heel even bij de lichtstoet van Beek. Dat is vanavond op L1 televisie te zien. Ook zeer indrukwekkend. De lichtstoet van Beek. Ja, op carnavalsdienstig hebben we dat ook hij nog een hele stukje lichtstoet. Ook ooit ontstangen en opgericht door de nieuwe generatie die de tructocht georganiseerd hebben. En langzamerhand is dat uitgegroeid voor een hele manifestatie. Hey. Met ontzettend veel wagens die van heinde en ver komen om heen met te drukken. Op de carnavalsdienstig in de lichtstoet.
nummer 140. Wat een pungel. En dat is ziemlich zerbrechlich die dat hij naar vuren brengen. Ja, dat... We staan hier bij een groep van ja, wat beeld gehoord. We zijn een beetje Egyptenaren. Ja, dat dacht ik al. Ze hebben wel heel erg mooi gesminkt. Dank je. Maar dat heeft veel werk gekost. Heb je de pakjes zelf gemaakt? Ja. Ja? Wat gaat Ries straks er nou nog doen? Naar de tent? Naar de tent toe? Ja, tot het einde. Ja. Dat vind ik wel gezellig. Dus straks. Hallo. We kijken naar nummer 142, CB Diemlich Zuid. De groep met de Bekkenveld en de hele baan. Ook al Zandvoort gaat bloed, de pungel is wel Zuid. Honingzoete, vrolijke mensjes. Ja, en we zijn bij CV immer mis. En dat is wel heel erg bijzonder, want de kaplan bloemde loopt met. En kaplan, dat wordt een ganz gek bijzonders. Maar dat kunnen we aan het andere uur verloren, andere oor met de kaplan vandaag. Dat is het jarig vandaag, hè? Dat klopt joh. Dat is heel opgeschreven op de gans hè. Ja. Als ik me niet vergis, 3 keer 11 jaar, hè? 3 keer 11 jaar. Ja. Nou, dan wil ik bij deze eventjes van harte feliciteren. Dankjewel. Gefeliciteerd, nog een fijne dag verder. Dankjewel. Hallo, een schöne optocht. Anne Veit en Dennis Koppen, de twee verslaggevers vandaag op slot hier op het Pancratiusplein in Heerlen. Hoe zo meteen de vastlopersgroep Spas in zich tegenkomen. En die hebben het over het heksentreffen in Heerlen. Kun je eens even uitleggen, Hans, wat dat precies is hier in Heerlen? Ja, heksentreffen is eigenlijk de Heerlijkse variant van het OI-voetbal. Ah. Want dat is al, ja, ik zeg toch zeker al een jaar of 15 dat we op de zich voor vastlopen. Hey, heksentreffen hebben in de Wietschaften en dat is liefst dat Heerlen. En die dames die hebben dat echt op een fantastische manier neergezet dit jaar. Die hebben ontzettend veel optredens. Beppie waar hij, spik en span waar hij. Een fantastische happening. De dorpsgekken had opgetreden, die ook dit jaar 11 jaar bestond. Voor een richtige happening met ontzettend veel heksen. Dat doet elk jaar meer toe. En ik denk dat ze volgend jaar echt wat een uur van programmeren, want er komen altijd meer heksen op aan. En dat wordt wel leuk. Jullie gaan we het over de indruk van de blauwe shoot. Ik ga het juist even over de dorpsgekken. De dorpsgekken, de artiesten, die hebben een hele optreden. Had nog een keer met een liedje metgedaan aan het LVK. Die houden dit jaar het 11-jarig bestaan. 11 jaar artiestenjubileum. En die hebben gisteravond een feest gehad, een receptie gehad in Welte. En vrijdagavond hadden we die gehuldigd. Voordat de blauwe shoot inkomt.
Ik moet zeggen, die jongens houden niks in de gaten. Dat we dat willen doen. Jongens, kom er optreden. Ja, tuurlijk komen we. En hey, dames erbij, blommen erbij. Uiteraard werd er ook een selfie gemaakt met Paul de Plaat. Hij staat in het café het Ezelke op dit moment. Vol met prominente Heerlenaren. En een Maastrichter hier, althans woonachtig nu in Maastricht. Blij meisje, want hij heeft alles te maken met het jaar van de mijnen. En toch heet het thema ook dit jaar over hier in de optocht. Onze pungel vol met spas. Ja, en dat ziet voor hij ook in de optocht terugkomen. Er zijn een aantal groepen die hebben daar extra aandacht aan besteed. Om daar extra's op te verzinnen. En zo meteen ziet er nog een fantastische groep langskomen. Die daar hingen, komt er al aan. Een grote pungel. Even voor de duidelijkheid trouwens, ik zei net Lei uit Maastricht. Lei komt natuurlijk oorspronkelijk goed zitten. Hij werkt en hij woont ook veel in Maastricht dus. Ja, van zondag bij nummer 146, de hele chic. En ik ga neven met Miranda verliezen. Miranda, wie is er onderweg? Ja, super, geweldig. De mensen zijn zo leuk en enthousiast. Ja, kijk, en wij hebben de bellenblaas bij ons, hè? Ja, die gaat er bellenblaas. Wat was het motto? Weer zijn chique spas op de pungel. En ik denk dat dat geweldig gelukt is. Ik sta met veel spas en dit overbruikt de hele chic. Hallo! Dank je, hoi, hoi. Nummer 146, de hele chic. Chique spas uit het pungelvuur. En kijk eens wat de prachtige pakjes die dames hier in ingezet hebben. Chic om te zien wie dat ziet dat in een schuisteren. Met zoveel details, zoveel kleuren. En wat een pracht en een praal. Vertel eens, Kum? Goed, alles kunt goed. Alles komt goed. Ook met dich kunt het goed, met iedereen kunt het goed vandaag. En wat heb je hier dan zo? Dat is gewoon met iedereen goed kunt. Ja, met iedereen goed, Kum. Maar met carnaval, hè? Ook met dich kunt het goed. Nou, dat vind ik fijn om te horen. Goed. Fijne carnaval verder, hè? Ik ook, hè. Hallo. De volgende groep, dat is nummer 148. CV de Knechten. Ja, die jongens kennen we. Die doen al een paar jaar mee in de optogenelen. En die hebben dit jaar van alles bedacht. En in de ket en in de adelaar. Onze ideeën had ze in hele toch geen bestaansrecht en geld zullen we nooit zien. Dus dat gemis gaan volgend hebben. De priester gunt ze in het vuur. Maar om de ijsbeer te kunnen zien, stappen ze op de slee. Die hebben een ganse poolexpeditie hingen zich. Lekker weer een pakjes. En die zijn langzamerhand ook wel duurlijk. En ik hoor alweer muziek, dat betekent dat de blauwe voor de Heerlen komen. Dat is de samenwerking van de Koninklijke Harmonie Heerlen en de muziekvereniging TOG Toch Welte. Ja, en ik moet zeggen, dat is een prachtige harmonie. Want de TOG Welte had afgelopen jaar natuurlijk het concert met Kniepa verzorgd. Ah ja, en Mark, de prins van Heerlen, is trompetist, heb je deze harmonie? Ja, juist. Zo gelukkig de stadsprins Mark is lid van deze harmonie. En niet alleen de Mark, maar ook zijn adjudant, de Roel Gern, spelen normaal met deze harmonie. En dit keer had ze zich samengepakt met de Koninklijke Harmonie Heerlen. En als ze die twee korpsen samenpakt, dan krijg je zo'n fantastische muziekkorps. De blauwe van Heerlen, fantastisch. En zoveel muziek in opdracht te geven. Dus de lange Jan. Wereldnummer.
juist geld gegeven. Waarover komt dat? Oh, dat is voor de optocht, hè. Vind ik wel schoon dat je me geld geeft. Maar ik vind dat allemaal de man moet innemen. Ja, is heel erg lief. Hey, hou het goed vandaag, hè, de carnaval. Ja, dat ligt op de straat. Ja. Dan een fijne carnaval, hè. Is ook. En dan kunt toch, dat is Steven Kremers. Van Muppet. Lid van Kotiki Viracocha. Maar ik heb geen idee of die wel met ook bij de optocht. Maar die twee, die zijn die twee Muppets. En dan Steven had hij altijd op de arm. Hier is een prachtig beeld nu. Met al die kleuren en harmonie. Ziet er schitterend uit. Dit is alleen met de grote optocht van Heerlen. Daar kijk je op dit moment naar met als thema Onze Pungel voor Spas. En het wachten is eigenlijk gewoon op de Prinsmarkt ten eerste. Daar alweer in een grote wagen zo meteen van die zal komen. En ik heb begrepen dat je de vastelandswagen bij de Prins het wisselt om de zoveel tijd een beetje. Hè? Ja, er wint bij ons de wagenbouwers. Die hebben gelukkig een stuk of 5 of 6 wagens. En elk jaar bouwen ze een nieuwe. Dit jaar wordt het de wagen van de Jonkiesprins. En volgens mij het komend jaar werd de Rot van Elfaren aangepakt. En daarna werd weer een andere wagen gebouwd. Dus elk jaar bouwen die één wagen. En proberen ze die andere een beetje op te spuiten. Gaat verneuien, gaat kleuren eraan. Dat er toch geen neusdaad te zien is. Maar 1 keer per jaar bouwen ze 1 nieuwe wagen. Nieuw onderstel, ganz nieuw. Ik heb gisteren laten uitleggen dat er meteen een nieuwe bank onder komen. Dat ze zorgen dat het allemaal universeel is. Wie lang heb jij aan de pakjes gewerkt? Een maand of 2. Een maand of 2? En wie heeft ze dan genaaid? Dat hebben we uitbesteed. Oké. Zo slim zijn we wel. Ik ben het wel heel erg zo, wat stelt gebeurt? Ja, we willen gewoon spas in carnaval. Ik vind dat wel passen, joh. En een pungel van spas, hè. En een pungel van spas. Nog een fijne dag, hè. Dankjewel, hè. Met nummer 151 wordt het CV De. En daar zaten de dames van OGM natuurlijk in. Het trio wat fantastische liedjes maakt. En altijd de huurling op de slagerconcours. Ja, verstond hij bij 2 geweldige dames. En vertel me eens, wat is het motto van u? Ja, voor pungelen wordt een pungel van spas. Echt, dat is fantastisch hier vandaag. Zo schoon. Dus er had goed ingespeeld op het motto naar mij gaan, nou. Ja, voor nog ieder jaar aan last in het werk. Altijd maar op de laatste minuut. Maar het maakt niet uit. Als het goed weer is, spas en plezier, carnaval, dan leven we voor u, hè. Dat maakt niet uit. Er had een keer wel spas aan en ik sta in een geweldige optocht nog. Hallo! Er is zelfs een spasmusical, dat heb ik begrepen, Hans. Ook het ook met spassen mee te maken. Wat is dat, een spasmusical? Ja, vooral vroeger altijd een matinee voor de kinderen, een jeugdmatinee. Waar het artiesten door optreden. Maar sinds een aantal jaren werd door de jeugdcommissie een musical in elkaar gezet. Voor de jeugd en door de jeugd. Er zijn veel kinderen die treden erop, die zingen daar. Het Fiorenza houdt afgelopen jaar de hoofdrol. En daar houden ze als motto, alles is passen mee. En zo hebben we voor elk jaar toch een fantastisch optreden in de Schouwburg. In een volle zaal met ouders en kinderen. Het is echt een genot om naar te kijken. 153 zien we hier komen. De voetbalvereniging
En ook zie maak je een wagen in een loods. En dit keer is het thema Egypte. De wagen is omgebouwd tot een tempel bewaakt door de Sphinx en een groep Egyptenaren. Dan krijgen we nummer 154. De hip-hop danshow J.E.'s Dance Vision uit Heerlen. Ja, dat is natuurlijk wat ze hier uitbeelden natuurlijk. Hè. De musical Grease. Al dansen in de optocht. De Pink Ladies. Lang geleden dat ik die film heb gezien. Dit kan ik me nog goed herinneren. Dat deed ze natuurlijk. Grease Lightning. De grote hit ook uit de musical. En de film. Met zo te zien een jonge John Travolta, nog niet zo dik als de echte John Travolta nu. Nummer 154, carnavalsvereniging Viva Lolita. Veermakers Pas Verteen. Ze hebben altijd leuke ideeën voor pakjes, alleen ja, het opvoeren zeggen ze zelf, dat is geen minder. Ze zeggen zelf, we zijn totaal niet creatief, maar gelukkig hebben ze moeders om hulp gevraagd. Altijd op het laatste moment, dat dan weer wel. Maar het is gelukt en ze hebben zich laten inspireren door de regenboogjes dit jaar. Veel kleur en lekker vrolijk. Precies zoals ze zelf zien. Ja, dan is het ook handig als ze zo'n motor had. Ja. Die pakjes in één keer zetten. Ik herinner me dat van vroeger, wie ik zelf ook bewerkt voor de was wel mam, kind. Ja, de beste ideeën komen vaak als laatste. Nummer 154, de verwier 156 de Badse Klatsers. Met ook in de wagen A. En dat is een wagen van carnavalsvriend van Alvier. Wagenbouwers uit Loods en Gebroek. En die hebben Tiroler Party. Of beter gezegd, met een pungelvospas houden we via het Oktoberfest vast. Nou, grote schone pakjes aan. Dankjewel. Wat heb je voor wagen vandaag? Dit jaar hebben we een Oktoberfest. Dat hebben we vorig jaar ook gehad, helaas, wegens omstandigheden. Hebben we dit jaar weer dezelfde wagen. Maar volgend jaar bouwen we weer een ganse nieuwe. Maar we vinden het fantastisch om hier toch weer mee te doen voor de 26e keer. En vind ik een hele goede instelling. Dan zien we elkaar volgend jaar weer met een nieuwe wagen. En nu pakjes. Goed plan. Fijne dag, Paul. Jo, dankjewel.
Kijk eens wat een prachtig mooie wagen. Gans in de table van het Oktoberfest. Ja, maar ik denk dat de jullie niet moeten denken dat het Oktoberfest van Vastelovend ooit zou kunnen overnemen. Want daar ging ja een artikel dit jaar over in de Gazet. Alsof het Oktoberfest een concurrentie zou zoeien voor de Vastelovend. Maar ik denk dat dat nooit gaat gebeuren. Ja, het ligt er ook aan wie je gemeente het aanpakt. Hè? In Stuttgart bijvoorbeeld is het nog net zo groot wie de Vastelovend. Dan is het gewoon een wijkfeest. Maar ja, als een gemeente er verder niet zo gek van beduidt, dan moet het toch Vloetelui zelf komen. Ja, dat kan dan nooit opboksen tegen de Vastelovend, wat al jaren eeuwen traditie is. Ja, want ik heb goed bekeken. Het Oktoberfest gaat maar om één ding. Het gaat om het glas wat ze in de henghaas. En misschien, dat is passies te doen bij het beleefs, maar de Vastelovend gaat om creativiteit, om dingen samen te doen. En kijk eens bij jullie, dames en heren, wat een fantastische act hij op de straat zit. Dat is nou richtig fest. En dat is wat we nemen door Vastelovend. Hoe komt trouwens dat hele ezelverhaal vandaan, de wingbulen? De wingbulen zijn dit jaar 67 jaar geleden opgericht, vorig jaar voor het jubileum. En daar zijn ze opgericht uit de jacht- en ruitervereniging bij Heerlen. En dan wordt ook de manege op de Voskuilenweg van Jean Polak. Daar is het allemaal ontstaan. Daar hebben ze zich bij gezet van we willen eigenlijk ook de Vastelovend kunnen organiseren. En zo hebben ze natuurlijk het meest vermakelijke dier uit de peersfamilie gekozen. En dat wordt de ezel. Ja. En ja, met Vastelovend moesten ze daar mee maken. En dan hebben ze gedacht, dan maken we er een lachende ezel van. En vandaar de ezel. Ja, we zijn bij Klik Chic en een ganze nieuwe vereniging. En geweldig dat er al met kunnen Heerlen. Waarom de keuze voor Heerlen? Nou, we zijn zelf meisjes van Heerlen, maar we zijn gefuseerd. We hebben een paar carnavalsgroepen samengepakt en nu zijn we gaan groter. Dus we gaan het van Heerlen zijn. Hartstikke fijn en wie is het sfeer in de optocht is nog toe? Geweldig, Heerlen is echt geweldig. Ja, ik wil geen andere optocht lopen, dus... En nu voor weer, hoor, ook niks te klagen hoor. Nee, dat is geweldig met die zon. Jo, echt ziek. Dat zou ik zeggen, veel plezier nog. En we zien ons. Is goed. Hallo! Sifi, Klik Chic, voormalig danseresjes van de Wingbulenballet en van Spontaan op de bar. Wir maken met ons circus veel plezier. En doen dat vooral in Spasbeek zo keer. Het zijn allemaal Amerikaanse circusdirecteuren met de wilde beesten. Het is toch wel een motto, wat trucken in de auto. Het circus, dat is toch altijd het hoe jullie zich door laten inspireren. Dit is Handig Elendig. De groep die spontaan metgeeft, hij en nog Heerlijke Vastelovend zat toch. En het zou zo een aantal pitspoezen kunnen zien die metgaan met de wagen van de coureur. Dus kijken of die de prijs kan winnen in Heerlen. Die zal een vaste prijs winnen voor het snelste rondje. En wederom kregen we aanwijzingen van de regie hoe het verder niet dat we gaan spreken op de regionale tv-zender, dat begrip gewoon. Wilt u precies weten wat er precies in mijn oren werd gezegd? Dan moet ik even mailen. Emiel.sarkovic@l1.nl, dat is het adres. Ik moet zeggen Tim, het wordt altijd gezelliger hier op het Gratiusplein. Hij bij onze commentaarpositie zijn een aantal spaskapellen te spelen. Voor ons en achter ons loopt de optocht langs. En dat zijn de muskiekers. Hier kijken de mus uit de boom. Er zijn een aantal boswachters die de musje uit de boom kijken met hun verrekijker. De groep die ontstaan is uit de klederen van René Vaas, onze oud-prins. Die zonder Jasper, daar zit bij de muskiekers. Hoe staan jullie?
We zijn nu met 26 man. We zijn normaal met 47. Maar de helft is stage en werk en zo. Dus. Maar wat voor groep zit je dan precies? Een vriendengroep. We zijn met... we zijn nu stonden op de middelbare school en we zijn nu 7 jaar weer. Ja, we zijn gewoon allemaal vrienden. En het houden we in stand. Oké, maar daarom dus ook de optocht uit de Heerlen, op dat krijg vandaan komt. Ja, we komen allemaal uit de Heerlen. Nou, dat is echt super leuk. Wat zat je van vandaag? Ja, vandaag lekker weer natuurlijk. Ja, de wagen, ja, dat was... En de schoenwagen, zit allemaal daar staan, hè? Ja, het is recyclebaar, zou ik maar zeggen. Nou, dan nog een fijne dag verder, hè? Zal wel lukken. Dennis, in gesprek met de Buenhazen. Dit jaar als motto feesten wie biesten. Het Spaß met de Buenhazen. Dat deed ze. Dat deed ik de das om. Nou, dat hoop ik toch niet. Dat ze dat de das om deed. Ze hand ze misschien wat omhangen. Maar de vasteloven deed toch nemens de das om. Vier keer vasteloven. Dat deed gans Limburg denk ik met ons. Het begint langzaam zeker het kooien te werken hier in Heerlen. Vanmiddag begonnen we met een lekker temperatuurtje van ongeveer 9 à 10 graden. Volgens mij zijn het nu 8, 7 graden geworden. Ik ben geen Thijs Zelen, maar het vult wel zo. En dat betekent dat we weer een beetje op en neer moeten gaan dansen om het weer te krijgen. Het gaat langzamerhand weer naar 0 punt denk ik hier. Langzaam goed koud begint te worden. Ah, de Lu houdt ons goed warm. De muziek is goed. De stemming is goed. Voor de kleine man. Vastlopend hij geeft een fantastische manier de optocht terug ook lekker langs. We zijn er weer die nummer 165 zo meteen. Maar hier krijgen we 164 de Scherpe Sheepers. Veel kinderen trouwens vandaag viel me op, wie de optocht. Gisteren is de kinderoptocht van Heerlen. En nu stond er heel veel te kijken. Met pap en met mam. Tussendoor doen ze af en toe eens een dutje. Dat is ook iets heel raar, want zoals eerder gezegd 211 groepen of nummers. Dat zijn zo'n 2.500 tot 3.000 mensen die daadwerkelijk metlopen in de optocht. Kunt zo meteen de wouwen leren. Maar we zitten nog altijd in beeld met de Scherpe Sheepers. Dat zijn de wouwen leren. En ook deze bekjes werden trouwens gemaakt door de moeders van de dames. Nou, die moeders hebben het toch maar druk met. Ja. Dat zijn de typen die al jarenlang in de optocht metgaan. En de typen die houden vriendelijk over de bal. Hey, in Heerlen. In Café Hazes. Een fantastische avond. Het type treffen. Een leuke groep die zich ook inzet voor de vastelovend in Heerlen.
zondag weer immer gaat niet. En wat zullen we wat fleurig op, wat is het motto van nu? Veel motto zijn verkeerd in elkaar genaaid. Dus een ijzer had zich totaal vergist en compleet anders allemaal. De Nieners had zich helemaal verhaald dit jaar. Zeker ja. En wat gaat er vanavond toe in de optocht? Vanavond gaat het gezellig in de stad. Dan gaat hier naar de Bolero met de ganse groep. En we gaan het flink los vanavond. Zeker, dat is er een richtige vaste loven. Absoluut ja, absoluut. Samen met de vrienden en alles. Gaat met de vriendengroep samen, we al 13 jaar. Hè. Heel erg leuk. Veel spaß in de optocht nog. Dankjewel, alaaf! En dan kunt nummer 169, de Schuifbankjes, opgericht in 2001. En die kunt dit jaar in de optocht met S-Roodkapjes. S-Roodkapjes dartelen zie dit jaar met hun mandjes voor spas door te spassen mee. Prachtige kleuren, prachtige mooie groep in de optocht. En langzaam maar zeker verzamelen groepen zich inderdaad hier bij het publiek. Groepen die net hebben metgelopen in de optocht. Om straks het hoogtepunt met te beleven. En ik vind het eerder jaar weer echt heel erg bijzonder om te zien. De confetti wat dan uit de bussen spuit en de kleuren. Oftewel het binnenholen van Prins Mark ten eerste. Ja, de Mark houdt zich er ook ontzettend op gevreid. Dat wordt echt toe het leven. Dat zit deze dag. Hoe heel Dirk Spassemich terug op zijn wagen. Natuurlijk voorafgegangen door de Rood van 11 die hem de afgelopen tijd heeft bijgestangen op zijn tocht langs alle recepties. En alle feesten waar te gast worden. Afgelopen zaterdag ongeveer het 111e bezoek. Ook al op show. Over naar de Ouwiever van de Groenstraat. Koetsjegruskes naar het Ouwieverbal. Dat wordt donderdag. En een gezellige avond met de dames van de Groenstraat. Ja, Dommendul. Ook Su hebben een jubileum, hè. Dommendul Huurs, trouwens op de achtergrond. En dat is het duo uit Kelmis in België. En ook door vieren ze vast Duitsland, hè. België is Duitsland volgens mij, ja. Heel klein stukje. Ja, een beetje dat grensgebied aan Limburg. Ook die hebben een jubileum. Begonnen zijn ze trouwens als buurtrekeners. En daarna hebben ze de muziek ontdekt en dat is zo goed bevallen. Dat Dommendul nu ook steeds meer en steeds vaker in Limburg dat ze die turen krijgen. Ja, dit is het best. Maar in beeld heb je nummer 170 carnavalsgroep De Breuker Batsen. Met spas en plezier. Ligt op pingel, lukt of niet. Dat is groot uurwerk gemaakt. En lieve dames en heren, kijk maar eens goed wie dat er goed ziet. Dat is prachtig gemaakt. Bewegende delen is altijd toch het apart op een wagen. Maar zie, hebben we dat op een fantastische manier in elkaar geschoesterd. Laat maar eens kijken. Welke carnavalsvereniging zit je? CV de Kneuber. CV de Kneuber. En met hoeveel mensen zit je vandaag? 11 mensen. En wat heb je als motto? De Cleopatra en de Ramses vinden het saai en het jaar achter Club Pingel. Dat is leuk.
Nou, dat ben je een goed plan. Kan ik groet doen, Eva? Zullen we doen? Dankjewel. Hey, fijne carnaval verder, hè. Ah! is de Kneubaaf, carnavalsvereniging de Kneubaaf. Na 2000 jaar had nog het Cleopatra de Pungel weer gevangen. Ja, terwijl het er op de club werd het hier lekker druk op het Pagratieplein. En ik zie er ook een van de twee mannen niet staan van de tweede plaats van de LVK naar Bart Storken. Er is zich ook een plaatsje aan het veroveren op dat plein. Het is natuurlijk op zoek naar door Emiel. Dan kunnen ze toch niet vingen. Had ik een tientje nodig. Onwinbaar. Had ik een tientje nodig om deze optocht in goede banen te leiden. Het loopt lekker, het loopt gesmeerd. We zijn op weg, lieve dames en heren, lief nu van de ganse Limburg. We zijn op weg naar de finale natuurlijk van deze vastelovensoptocht in Heerlen. De binnenkomst van onze stolzorglustige stadsprins Mark de Ieste. Voorafgegangen natuurlijk door de herauten van de vasteloven, het gilde van de blauw shoot. En de rood van 11. Maar we moeten nog even wachten. Het kunt er nog aan. Ze moeten nog komen met nummer 2011 als de stolzorglustigheid. Mark de Ieste. En ik zei dat ik café het eerste keer komen echt, ja, de meest bekende mensen de Heerlen en omstreken komen aangeschoven. Dag Bart Storken. Dag Tim, wie is het joh? Ja, wie jij met die stem? Samen. Wie jij met die stem? Het gaat toch, nu als ze maar. Ik kan ook zingen. Mensen, Graasboogse mensen. En Dick heeft morgen ook nog een optocht gesloten, of niet? Dus je dat weer? Een beetje, ja. Morgen, laatste keer. Hoe is het zorgens? Ik zit in Beek, bij de kerk, bij de brouwerie. En de brouwerie gaat toe. Dus de laatste keer 11 jaar ben ik er ook vanaf. Maar dat zijn ze ook al 11 jaar helemaal de nerven, daar speelt ze nog steeds in. Ja, nu heb ze weer. Hey, veel plezier, fijne Barcelona. Gaan we zeker doen, Bart. Dankjewel. Bart Storken van de Hermenie, miserabel. Tweede geworden bij de LVK, maar wat het is, dat kan er komen. En natuurlijk ook van Emma de Nerven. Bart Storken. Gevier met nummer. Ja, we zijn bij nummer 174, familiekoer Young Spirit. Is het de eerste keer dat er op de hele met gaat? Het is de eerste keer, ja. En wie gaat het nu toe? Wil het nog al met? Het valt mee. Vooral gaan we de kleine duurt te lang, maar ja. Ja, dat is wel waar. Het is natuurlijk een lange optocht. Maar er wel heel veel plezier. Heel veel plezier, ja. Maar die verstukte dagen dus. Gelukkig, dat is heel erg goed om te horen. En wil er volgend jaar weer met? Denk het wel, ja. Grote kans te meelopen. Ja. Dat we het hopen. Dankjewel en een schöne optocht. Hallo! Er was 7 Oeter Kelder, 4 zitter Pungel op de Monk voor Jesse. Die hebben de astronauten metgenomen. Ze willen dit jaar op show gaan als astronaut. Over 74 inderdaad, Oeterkelder, de vriendengroep uit Heerlen en omstreken.
Er zit een pungel op de mond van Jesse. Ze hebben dit voor dit motto gekozen, dat ze al langere tijd gekozen hadden om dit jaar als astronauten gewoon. Maar ja, om toch wat met het thema van de wingburen te doen te hebben, hebben ze dit voor dit motto gekozen. En stellen dus een groep astronauten voor. Maar dit zou ook inderdaad meewerkers kunnen zijn, zoals ik kan zien. Wat zit je leuk geschminkt? Wat beeld goed vandaag? Wat zeg je? Wat beeld goed vandaag? Snoepjes, Alleen maar snoepjes. Dat is wel heel erg lekker, hè? Met wie vind je opstokt vandaag? Hoe vind je het? Heel leuk. Heel erg leuk? Zoals vorig jaar. Wat vind je het leukste eraan? Alles. Alles. Hebben ze vorig jaar ook al metgelopen, zag? Ja. Dat is wel chic, hè? Hey, nog een fijne carnaval, dan zullen we samen al zingen. Ja? 1, 2, 3, alarm! De uitsmieter van vandaag. Dat hield hij behoorlijk links steeds te kijken naar iedereen. Of alles wel goed kijkt. Maar dat moet natuurlijk ook bij zo'n grote optocht. Oh! Ben ik wel recht hoor. Carnavalsvereniging De Verkers, opgericht in 1945 door de studenten van Woord en Daad. Dat wordt destijds de oude HTS in Heerlen. Tegenwoordig is de vereniging niet meer alleen maar voor de HTS, maar zijn alle studenten van harte welkom. Die de oudste carnavalsvereniging van Heerlen. Vroeger zijn er vele prijzen geweest voor De Verkers. En dit jaar lopen ze ook met de lichtstoet. We kunnen nog niet vaker nog zeggen, op dinsdag ook hier in Heerlen. Wie laat het beginnen, Hans? Ja, volgens mij gaat dat rond de loer of 8 beginnen. Want we hebben altijd van tevoren de abdicatie van onze jonkiesprins. En dan gaat de jeugdprins van ons ook altijd nog een keer met de lichtstoet op dinsdagavond om 8 uur. Hij en de liefst Heerlen. Dus dan hebben ze de wagen ja, sowieso niet voor niks gebouwd. Met de Lupsma met de grote optocht van Heerlen. Maar dan kunnen ze hem nog een keer lopen. En dan met extra licht eraan, zodat nog een extra glans krijgt als het ware. Ja, dat is ook een beetje het idee destijds wat ze houden. Om dan met nog even de wagens voor de laatste keer terug te laten komen in Heerlen. Destijds wordt ook de trucktocht. Ja. En nu is het lichtstoet. Een fantastische happening. Hoe ontzettend veel uur op afkomen. En nog even lekker de vastelavond in het centrum vullen. Dit is carnavalsvereniging CDBC. Met Prins Peter I. Met als thema Jij zou de tijger en mijn tank wel kennen temmen. En dat is natuurlijk een zinnetje uit O.O. Tamara van Demisec. Ja, we zijn hier op nummer 179 CDBC. En ja, en een verjaardag, wie wordt dat? Dat is de Peter. Piet? Ja. En wie oud is ze geworden? Hij is 30 geworden. 30 jaar. Nog 3 jaar wachten op het jubileum. Jongen, Alaf, wat er een schöne optocht van? Ja, de Pieter, die is vandaag 30 geworden. En hij wil altijd wel een keer prins worden, maar vandaag op zijn verjaardag gaan zijn vriend de plezier gedaan. En dat was echt helemaal van niks. Dat houden ze in de brug en daar alles gaan ze niet geschoesterd. Met een aantal vrienden, om dan u te verkiezen als prins en op een wagen te zetten. En hij komt er langs, Peter van Straten, CV, CDWC. En dat steekt allemaal vuur, wat zeggen ze ook alweer. Ik weet het ook al niet meer. Een rare naam wat ze bedacht hebben, maar ik heb geen idee. Ik kan het nog niet meer vingen, lieve dames en heren Limburg. Bent er maar vastgelopen, gevierd kan werden en je pas beleefd.
om zo'n ding broer even in het zonnetje te zetten, dan moest het ook een fantastische band hebben. Met die vriend, samen, hij in de Heerlijke Vastelovensoptocht. Zo spontaan. Dat zijn de mensen van het internetradiostation Limburg Express. Ja, dat is een leuke radiostation, want ik moet altijd nog mijn werk hier om het programma te maken. Maar die mensen kunnen dat lekker voor hun toes doen. Dat is een internetradiostation, dus iedereen draait ook gewoon vanuit zijn eigen kamer. Maar ik moet zeggen, dat de afgelopen dagen bij L1 ook, dat wordt echt geneten. Op 11-11? Ja. De Loes naar de 11-11. En ik moet zeggen dat er ook een aantal leuke dingen gebeurd zijn. De Ruud hebben ook nog het vinyl gedraaid. Het van die oude kleertjes. Ja. Toevallig had ze ook nog teruggebracht, want daar hebben we een paar van meegeleend. Natuurlijk een aantal van die oude platen van de Wil Kniepa, die we nog in het vinyl houden. Ja. En die had ik gedraaid. Maar van die heel oude, met van die vette kratsen erin. Ja, dat is het beren van gegaan in de loop der jaren natuurlijk, tijdens het rijden. En het sigarettenrook. En, ja. Dus vertel eens, jullie zijn hoeveel meiden? 5 meiden? Ja. En hoe heten jullie? Wij zijn riskant. Riskant. En wat wilden jullie vandaag uit? Wij zijn kwallen. Oh, jullie zijn wel hele mooie geworden. Waarom lopen jullie in Heerlen mee? Ja, omdat het ons gewoon leuk leek. Ja, ook een hele belangrijke reden. Nou, nog een hele fijne carnaval en drink ons straks nog eten. Ja, zeker. Hallo. Het is 4:15, dit is L1 met de grote optocht van Heerlen. En het komt steeds dichterbij. Dat mooie moment, de finale. En ook voor de prins zelf, Prins Martiniers, is dit natuurlijk dadelijk een prachtig moment wanneer hij hier onthuld werd met heel veel mensen die de optocht hebben gelopen. Die nu ook aan de kant staan om te kijken naar de rest van de optocht. En natuurlijk om zo meteen te applaudisseren voor degene die het Winkwieleriek de komende dagen hier een klein beetje in beweging houdt. Prins Martiniers. Nummer 183, CV, de Zeute troep. Een prachtige groep. Als boswachters in het Eftelingen paradies, het Eftelingenbus parkeren. Goed gebeeld hij in de optocht van Heerlen. Ja, en de Zandvoort dan? Bij welke vereniging Zandvoort? Van het Bernardinus College. De Winkwielen, inderdaad. En wie is het nu in de optocht? Wie is het nu in de optocht? Leuk. Ja, we willen het goed. Ja. En straks nog een stondje feest vieren in de tent? Ja. Goed zo, maak er een schöne optocht van. Hallo! ...186, de Spasrun, opgericht in 2008 als de Rode Draad. We stonden een groepje familie en 18 man, die hebben de eerste optocht toen metgelopen. En dit jaar zien we, schrijven ze zelf, Tiroler Flower Power met een eigen skihut. Tirol is toch wel populair. Ja, zeker. Maar gelukkig dat ze niet op skivakantie Ik wil het zijn zeggen, gegaan. ze hier zijn, ja. Maar hij in Limburg zit gebleven. En hun spas en plezier hij beleven.
Ik kreeg ook de vraag van mensen van wie laat Kunstprinsenmarkt ten eerste dan? Nou, dat is wel leuk om nu te zien. Het optochtcomité dat bestaat uit een aantal mannen en die hebben allemaal uurtjes in en microfoontjes. Die lopen heel belangrijk heen en weer. Dan holen we het bal, holen we het niet, holen. Nou ja, met een beetje geluk gewoon het holen. Dat zou dan zo'n rond 4:15 zijn. Dus mocht je van al je videorecorder hebben, wilt je dat voor ons opnemen? Heel graag. Zet de timer dan om 4:15. Alvast bedankt. We werden inderdaad geïnterviewd hier door mensen met een L1 Sambafoon. Die worden enorm populair. En die stond niet met een echte L11 microfoon. En dat liep ook op een rammelier, maar dit is een echte. 190 komt er zo meteen aan. Maar we hebben iets nog nummer 186 gebeeld, dus passtreng. Met een flower power. En dat is nummer 190. En voor de mensen die toes. Pekskes gezeven. En dat zit natuurlijk niets minder dan de Winkboobies. De carnavalsvereniging van dames, alleen maar dames. Die zich een beetje opgewerkt hebben van alles te doen tegen de windmullen. Om zich een beetje te verzetten tegen het zwarte pakken maffia van de windmullen. Daarom hadden ze dit jaar geen Pekskes. Want ze willen dit jaar geen Pekskes gezeven hebben. Dames van de Winkboobies, gedag. Vorig jaar kreeg je vandaag niet meer. Nee, we hebben een goede oplossing gevonden en de buurt staat geen gegeven Pekskes aan. Nou, Pekskes, hoe staat het gemaakt? Nou, die hebben stijfheid, die worden in China gekomen, dus dit jaar geweest. Puur naturel, hè? Ja, hij ziet er wel heel erg goed uit, zo moet ik zeggen. Ja, waarschijnlijk puur naturel, hè? Ja. Met een paraplu en fruit en ja, dat moet ik doen dit jaar. Hè? Nou, dan nog een fijne carnaval. Dankjewel, volgend jaar beter. Goed. Ze hadden nu nog schoenen aan. Ja, en dan laten de Winkboobies zijn hier in de prachtige show. Ze waren op de receptie en hadden ze al gezegd dat ze problemen houden met de Pekskes dat die niet op iets zouden zien. En dat is ook wel echt te zien. Dames, wat hadden we ons weer aangebouwd gemaakt. Hey. Prachtig, hey, in de optocht een prachtige show. Dit jaar had de meisjes geen Pekskes gezeven. Dit jaar had ze geen Pekskes. Dit jaar proberen ze voor de derde keer de eerste prijs te halen. En de prachtige wisseltrofee maken ze dan natuurlijk houten. De prachtige ezel. En ze hebben me al laten weten dat als ze dit jaar de derde prijs zouden winnen, dat ze de lachende ezel op de veiling kunt gooien. En dat ze de opbrengst van de veiling gaan besteden aan Serious Request. Och, de dames van de Winkboobies. Met het glazenhuis komend jaar. Het is leuk dat ze al geld doneren aan iets wat ze nog helemaal niet weten wat het gaat worden. Want dat doel is nog niet bekend, dus dat is... Wereldje. Voor de mensen die toes metschrijven, dit wordt dus 190. En dat betekent dat je even moet opschrijven, als je het allemaal netjes wilt bijhouden, dat 211 de Prinsenwagen is. Dus 211, schrijf het op. 191 nu, komt eraan. Dat is de Spaskiebelen Oude Landgraaf. Kom Oude Landgraaf, Kerkrade, Heerlen. Ja, ze komen overal vandaan. Maar dat is ook dat veel groepjes samengesteld zijn. En dat zijn meestal leerlingen van een van de scholen of het Sint-Romeerte College, het Grootzijde of Bernardinus. Die treffen zich op school en pakken zich samen en gaan dan samen kunt die in de optocht met. En ze zijn gepopt en daarom beelden ze dus die vlinders uit. Ja, het staat hier, Hans. Dan lees ik het ook gewoon. Ja, immers moet het doen. En ik ben minder officieel dan ik, dus ja, dan is het er niet erg. Kijk eens prachtig, die vlinders. En het sleet ook goed aan. Wie de slager van Rob Dijks en Peter Vincent. De vasteloversvlinder.
optochtgroep nummer 193, Vriendenclub Gypsies on Tour. En ook de zigeuners van den Bungelen vol Spas dit jaar in de prachtige piepelwagen. En een groep zigeuners in de optocht van Heerlen. En dat is de vriendengroep Gypsies on Tour. En wie vinden het nu in de optocht? Ja, het is super geweldig. We zijn met z'n allen, we hebben de boxen moeten vervangen. Ja. Want die waren kapot. We hebben 2 nieuwe boxen gekregen, we hebben geen muziek. Dus er had wel weer kunnen gaan. Ja, zeker jongen, super geweldig. Dat is eigenlijk wel. Dat bedoel ik, de optocht metlopen is helemaal super geweldig. Het is gewoon een goed feest. En ik ben echt blij dat we dit jaar weer mee mogen doen. En het is gewoon echt gewoon geweldig, super. Dan gang zo terug en veel plezier nog. Zeker weten. Schöne optocht. Hallo! We staan hier bij 195. Wat zit je? We zijn de tropische vogels. Dus je zit allemaal bont. Bont? Bont en kleurrijk. Ja, we zijn allemaal anders. Het maakt ze in de zakhoes. Iedereen is zijn eigen pakje. En de man is goed. We komen van Heerlen, we komen van Egelsen. Het maakt niks goed. Zolang er maar carnaval is, zolang er maar alaaf is alles perfect. Nou, dat vind je een goede instelling. Vind ik ook. Carnaval, alaaf. Romano de eerste, alaaf. De windmühle, alaaf. Heerlen, alaaf. En nog een fijne dag. Steek ook maar. Een zeer bijzonder moment zometeen, dames en heren, bij wagen 211. Zoals net aangegeven, dat is de Prinsenwagen met Prins Mark de Eerste. Maar dat is nog niet alles. Een historisch moment voor Heerlen. Ze gewoon namelijk hun geliefde burgemeester Paul de Pla uitzweeën. Dat is zojuist bekend geworden. Hij klimt namelijk straks op de wagen bij Prins Mark. En ja, dan mogen we hem dan even gebruiken om Heerlen uit te zweeën. Dus dat gaat zo meteen gebeuren. Hij gaat namelijk naar Breda. Dan zal hij burgemeester worden. Lukt Heerlen achter zich. Om nog 1 keer en dan op een juiste moment, ja, op beter moment kan ze het niet voor goed kiezen natuurlijk. Om dan hier in Heerlen tijdens de grote optocht iedereen gedacht te zwaaien. Ja, dan wordt het aanbod van onze Glussekie tijdens de sluiteloverdracht wordt cadeautje aan onze stadsprins, aan onze burgemeester. Om samen met hem op de wagen de nu van Heerlen afscheid te nemen. De Paul gaat de 13e maart en de afscheid in de Sleepstad Heerlen. Dat is dus historische televisie, dat kan je dadelijk allemaal metmaken. Als ze dus 211 komt naderen, dan zien we nog niet, maar toen bal steeds dichterbij, want dit is 204. We zitten bij 199, CV, de Vothoren. Ik wil gewoon hetzelfde die 211, dat is het. Over 99 inderdaad, zien we er voorbij komen. Ja, ook weer zo'n carnavalsvereniging met een zeer bijzondere naam. Carnavalsvereniging Honigvals, dames en heren, Toes en Hoedgroot Sint. De Vothoren, ja. Goed, kijk er maar van ons zou ik zeggen. De Vothoren. Nummer 198, er zit toch de mangel in gevangen. Ja. Wie kent ze gaat? Ja, dat kan gebeuren, hè. Kan je kunnen gebeuren, hè. Wordt er boormachine net stevig genomen? Ja, dat denk ik wel, maar de vrouw doet de mangel het zeuken. De vrouw is... Ja. Nou, er een probleem, moet er een neu gaan? Ja, absoluut, joh. Dat kunt dan nooit vast lopen, denk ik. Zit er dik in, joh. Wat toch wel weer, wat. Ja. En een schöne optocht. Ja, en toch op veel beter zijn buitje, hè. Kamper. Die voor 51 weken is er weer erbij. Goed zo. Hallo. Hallo. In beeld hebben we de Boskapulkes, nummer 200. Komt allemaal van de hele baan en zijn door slag uit de scoutingvereniging Don Bosco. De hele baan natuurlijk. Ze roepen ook altijd ja. En de prins doet bij scouting. Prins Rick is dit jaar geworden
de bosgebulkes maken natuurlijk spas. En dat heeft natuurlijk alles te maken met natuur. In beeld nog altijd wat horen. Jouwe in de draak uitgelaten. En de draak loopt nog mee in de optocht. Vuur dat verwiegen naar de bosgebulkes. Daar zijn ze. De bosgebulkes. Die maken spas in de natuur. Ja, we huren dich goed, meetje. Dankjewel. Oh, dat ziet er mooi uit. Wauw. Het is zo bijzonder wie veel werk er is gestoken in een kleer en een wagens. En dat allemaal voor een optocht weer in Heerlen. Dat laat wel zien wie zeer de mensen hiermee bezig zijn. Het hoogtepunt voor heel veel mensen van het jaar. Honderden komt er zo meteen aan. Dat betekent nog 10 wagens en dan kunnen we Prins Mark zien. En dan kan eigenlijk heel Limburg, maar vooral Heerlen. Want dan ga je het om afscheid nemen van Prins Paul de Pla, die eerste. Oftewel de burgemeester, daar gaat er dus er vandoor. En voor 10 wagens nog. Dat moet voor hem ook spannend zijn. Ja, we kunnen kijken het nummer 201. Gedumpt Maget. Sensatie en Wies. De witte sensatie. En die zullen het zeker niet te bond maken in de optocht. Maar ik moet zeggen, ik vind het knap dat ze witte pakjes had. Ik zou eens willen zien wie die erop als grote gaat zien. En ik moet zeggen, de kleur in elk geval. Als je ziet naar de optocht wat hij veel meer rotsen op straat ligt. Ik heb respect voor de jongens van de reinigingsdienst van de RDV. Ja, maar die komen die hele. Is het vannacht al of wanneer gaat het ik denk dat die vanavond zo nog langskomen. Ja. En dan is met morgen vreugd en alle vreugde werd hij gepoetst. Dat alles weer zuiver is op morgen vreugd, ziet je daar niks meer van. Wat hij allemaal van de rotzooi achtergebleven is. Voor de mensen die morgen nog willen komen naar Heerlen, uit een stukje Kniepa is er bijvoorbeeld, hè, dat is morgen. Ja, morgenmiddag hebben we eersteltjesbal. Het bal voor de kinger. Hoe ook gehorst en gespringd kunt werden. Hij in het paviljoen. En s'avonds is er om 8 uur het stukje Kniepa. Hij in de tent. Prachtige optredens met die liedjes van Wil Kniepa. En ik huur op de hingergrond de kanonnen aankomen. Dat betekent dat de herauten van de Limburgse Vastelovend onderweg zijn. Ja, die zijn echt ook onderweg, hè. Het anders zit hij erbij. En het fruit zich ook al erop dat de Blauw Schuut zo meteen gaat komen. Met de kapitein van de 64e tocht, Martijn Timmers. Nou, we gaan die eens even kijken, hey, naar deze wagen. Genoeg. En dit is de dansgroep van Studio Hellebrand. En die hebben dit jaar cowboys en indianen. Studio Hellebrand, die elk jaar met het ballet wie de dorpsgekken. Maar hij is met de ganse groep aanwezig. Dansend door de optocht van Heerlen. En daar kunnen ze. Ja, de Blauw Schuut, een mooie traditie in Limburg. De Blauw Schuut kondigt de Vasteloven aan. Met name in Zuid-Limburg. Toch? De Blauw Schuut? Ja. Maar Tim, weet ze dat dan niet? De Blauw Schuut in de ganse Limburg. Gans? Ik dacht alleen van het uiterste zuiden. Van Vols tot boven Remung. Van Venlo zijn ze al geweest. Van Rooij zijn ze al eens een keer geweest. En die gaat niet alleen in Limburg, maar ook naar Duitsland.
naar Cornelie Münster en Orke. En ook, ze komen uit België in Maasmechelen. En daarbovenop de wagen zit er de Hans Hamers. En een aantal anderen die op de chute stond met de lachende ezel erop. De blauwe chute als onderdeel van de wingwielen. De blauwe chute had dit jaar onder leiding gestangen van de kapitein van de 64e tocht, door Martijn Timmers. En voorop zit natuurlijk het kanon van de blauwe chute. Meine dames en heren, dat is bijna het einde van de optocht. Want na de blauwe chute kunnen alleen nog maar de rood van Elf en onze Schulzoeklustigheid. Zasprint, Mark de Eerste. En dan we nu, als het nog eens weer een bedolven onderhaling willen. De slager van de Herremilie Miserabel. Met in het kraaienes, zo gejuist door Joost Starremans. De serpentines komen naar onder. Daar staan de mannen van de blauwe chute. De herauten van de Limburgse vastelovend. Met hun moeilijkmaker door Huplenen natuurlijk aan boord. Dus zo lekker voor de chute. En daar gaat er. En daar is het toch. Prins Mark de Eerste is zo meteen op Paul de Pla. Op de wagens zal hollen met Paul de Pla. Dus als ik neem als burgemeester van Heerlen. En Prins Mark de Eerste dus steeds. Maar eerst hebben we nog even de blauwe chute. En op de achtergrond hebben we inderdaad Miserabele. Wat het is, dat kan ook komen. En dit jaar had de Mark zelf ook nog opnames gemaakt. Want de Mark had een camera omhangen. We weten zeker of de lui een hele film. Maar dat had natuurlijk zijn eigen audiovisuele bedrijf. En dat wil ik kijken en laten zien. Vanavond is dat vast op Facebook te zien. Of op zijn website. En kijk daar, die blauwe shitmannen. Die zitten richtig vastgelopen het vieren. Sluitzoen het gooien. Op de lui van Helle. Ik denk dat we nog eens even zo meteen gaan kijken naar zo'n klussigheid. Hier staat vuurwerk in beeld. Natuurlijk het productieteam van vanmiddag. We hebben het Anne Feite. Anne, heel hartelijk bedankt dat zich er wie was. Tim, schön dat zich van het roggel gekomen is. Een roggel, ja. Te doen. Hey, in de hele. Dan Dennis komen, die de vuurdoop als vervanger voor de Rob Dijks. En daarneven zit natuurlijk een meisje wat vanmiddag, hey, in het café. Allemaal verzorgd dat. Ik moet even hoesten, Tim. Mag even. Oh, dat is prima, geen enkel probleem. Dan heb je in elk geval gekeken naar de mooiste optocht van Limburg. Dat zeggen ze in Heerlen zelf. Oordeel zelf, morgen op de radio de optocht van Roggel. En morgen op televisie de optocht de Zog van Kerkrade. Ik zou zeggen, vasteloven samen en alles. En Tim, ik denk dat zeker op zijn plaatjes, dat er op deze plaats de mensen niet. Ik echt gaan decoreren. Ja. En eigenlijk zou dat de man moeten zien die nu in beeld is. Maar ik ga het vuur hem doen. Tim, dankjewel. Hebben de hoorde. De seizoensorde van de wingbillen. Ik doe me de hoort. Kan je even de hoort doen? Dat kan je niet. Ik doe me de hoort wel even aan. Ja, ook. Oh ja. Nee, dat gaat zo ook wel. Nee, prima. Daarnaast schiet wel op wie. Geen probleem. Dankjewel. Hij komt de rood van 11 van de wingbillen. En dan zit er wel Nestor van de wingbillen. Oh, dit jaar de stek metgenomen. Moet aandenken aan een fun spel. Maar dan wordt op de wagen met de stek het houden. Hij speelt er wel schoemelen. Op de wagen. Nou Dennis, dat moeten we nu missen. We kunnen niet op de wagen staan. Maar ik denk dat we hier het Geer gedaan hebben om hij commentaar te geven op de optocht van Heerlen. Die mannen mogen zich best amuseren. Dat is de rood van 11. Die dit jaar met de Prins Mark de Eerste de optocht en al die optredens verzorgd hebben. Kijk eens Ingeros, de rood van 11. Die schmieden, die hebben de kosten nog moeite gespaard. En dan zit er in het midden met het baardje. Een goed kerm had je dan van onze hoeklustigheid. Jong, als er één is zo gek als die chip, dan is dit het waar. Want had deze zich goed geamuseerd. Om de man te dienen die daar bovenop de wagen staat. Onze stolse hoeklustigheid. Mark de Eerste. Samen met onze burgervader van Paul de Pla. Paul, dankjewel dat zich de vastgelopen zo warm hart had toegedragen. We hebben met pien in ons hart afschiet van dik. Maar dan kinderen, onze hooglustigheid, het hoogtepunt voor hem. Vol in de confetti. Met de borstcamera om. Ik ben benieuwd wat dat voor beelden geeft. Die dames en heren, kunnen we afscheid van u. We doen het Pakraatjesplein in Heerlen. Met onze hooglustigheid en met het productieteam. Heel hartelijk dank. En vier, als wingbulen wens je echt natuurlijk in gans Limburg nog een fantastische vastelovend toe.
Laat ik amuseren. Maak spaß en plezier. En vierkant als winkelij de dames nog een bloemje geven om ze te bedanken voor de hulp en assistentie op het Pancratiusplein. Lieve dames en heren, lieve Limburgers, ik kan maar één ding zeggen. En dat is wat we altijd zeggen. Vastelovend samen. En laten we goed brengen er eenmaal krachtig. Heerlijk! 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 Dan willen we de dames bedanken. En Tim had een fantastisch schoen, boeketje bloemen. Dat is voor mij, hè? Dat is voor mij of niet? Is dit voor dich? Nee, we geven de meisjes. Ik kreeg nooit bloemen. Ik kreeg nooit bloemen. Nee, maar dit hebben ze in orde gekregen. Ja, dat is inderdaad wel. Anne, ontzettend bedankt. Mocht ik putje? Nee, gelukkig. Ja, maar dan willen we ook. Dankjewel, hè. En natuurlijk ook, hey, voor Francis. Ook een schön boeketje bloemen. Goed, Henk, maar nog Dennis. Kijk eens aan. Alsjeblieft. Fantastische protectie bloemen. Tim, aan ik het woord om hier aan te sluiten. Annelies van Limburg. Ja, zoals ik al zei, morgen dus de optocht van Roggel op de radio bij L1 en op televisie de optocht van Kerkrode Tsok. Vanuit Heerlen, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot volgend jaar en ik hoop dat je echt genoten hebt van de grote optocht van Heerlen. De grote optocht van Limburg. Bedankt voor het kijken. Alla!